Ja, ik ga persoonlijk er maar even van uit, en dat recht heb ik natuurlijk, dat ik geloof dat ik ga gewoon het redden. En als het niet gebeurt, nou ja, dan nog heb ik veel leuker geleefd dan dat ik bijvoorbeeld nu triest en wel ga treuren omdat ik kanker heb. Dat wil ik gewoon niet. De Keizersgracht, het centrum van Amsterdam. Hier woont Wubbo Ockels, de eerste Nederlander in de ruimte. Er worden door Wubbo Ockels en zijn 7 collega's ruim 70 wetenschappelijke proeven gedaan. Elke minuut aan boord moet zo efficiënt mogelijk besteed worden om geen achterstand op te lopen. Denk je er nog vaak aan? Nou ja, eigenlijk heel vaak. En wat voor gevoel overheerst dan als je dat weer terughaalt, die ervaring? Nou, eigenlijk een paar belangrijke gevoelens. Eén is natuurlijk de start van de Space Shuttle. Dat was euforisch, zou je kunnen zeggen. Want we waren allemaal zo vreselijk blij dat het ding omhoog ging. Dus iedereen zat, wauw, weet je wel. En het is ook wild, het is spectaculair. Het is een soort kermisattractie die mega is. We have ignition and liftoff. Liftoff of Challenger and the spacecraft D1 mission. Tegen 6 uur kwam het ruimteveer Challenger op Cape Kennedy in beweging. Aan boord onder meer Wubbo Ockels, 1 van de 8 astronauten. Overigens een record aantal bemanningsleden. Oplichting direct na de start in de controlecentra in Duitsland en de VS. Maar de echte grootste indruk was de allereerste keer dat je in de ruimte de aarde ziet. Dat vergeet ik, dat moment vergeet ik niet. Zelfs niet het zweven naar het raam en dan in één keer... Jee, weet je wel, het is zo overweldigend wat je dan ziet. En niet alleen wat je ziet, want je kan natuurlijk ook foto's zien. Maar de ervaring die je krijgt als mens, hoe je dan voelt. Dat jij dus buiten die aarde bent, buiten alles wat leven is en dan op die afstand ziet. Ondanks het vele werk was er voor Ockels vandaag toch nog even tijd voor een kleine demonstratie met een gewichtloze doos. Wubbo Ockels wordt geboren in Almelo en brengt het begin van zijn jeugd door in Den Briel. Als hij 9 is, verhuist het gezin naar Groningen. Na de basisschool gaat hij naar het Lyceum in de Sint-Jansstraat. De wiskundeleraar die zei van deze jongen die is helemaal fantastisch en weet ik wat dan ook. En de geschiedenisleraar had ik grote stront mee. En de Franse lerares was ik mooi verliefd op. En het was heel wild. En volgens mij ben ik daar na een half jaar of 3/4 jaar ben ik daar, moest ik weg. Afgestuurd? Ja. En toen hebben ze mij naar de Rijkshogere Burgerschool gestuurd, naar de HBS. Kamerling Onders heet het nu. En en dat was weer van, hè, er was ook een directeur, hè, die stond daar op de stoep. En die zei van, wij gaan dit eens even regelen, Ockels, hier, weet je. Ja. En daar had je dan wel weer respect voor? Ja, zeker. Ja. En ik ben direct, toen ik op die schoolplein kwam, ben ik direct verliefd geworden op mijn huidige vrouw. Dat was ook gewoon een soort binding als het ware die ik dan had. Ja, ik zag een krullenbol bij de fietsenstalling en zei, met jou wil ik trouwen. Ja. Maar er ging nog wel wat tijd overheen, geloof ik, hè? Ja, dat is, toen was ik dus 13 en we zijn getrouwd, toen waren we 23. Ja, ja, ja. En nog steeds, hè? En nog steeds samen, ja. Ockels gaat wis- en natuurkunde studeren aan de Rijksuniversiteit Groningen. Hij wordt lid van studentenvereniging Vindicat. En ik had op een gegeven moment ook een bandje. Nou ja, die muziek die was nog niet helemaal korbalmuziek, maar het was lekker harde rock. Ik heb het studentencafé nog een poosje gerund. Maar op een gegeven moment, eigenlijk al na een jaar, ontstonden er 2 dingen. 1, een conflict tussen die levensstijl en je studie. Want ja, studie natuurkunde en wiskunde en toen de bijvak scheikunde. Dat is een ander soort ding als loltrappen op de kroeg. En het tweede is dat ook door mijn vriendin, mijn vrouw, voelde ik me ook ongemakkelijk met die bravoure, die brani attitude van die mannen. Ik vond het totaal niet respectvol voor vrouwen. En ik heb altijd gewoon, ik was altijd heel snel verliefd op vrouwen of ik vind vrouwen heerlijk. En ik wilde er niet aan meedoen. Ik vond het geen gleuven. Ik vond het gewoon fijne mensen. Dus dat paste niet. Nee. En toen hebben we inderdaad in 1 keer, even kijken, dat was gekoppeld aan dat wij naar het platteland gingen. Het was toen een beetje in de mode. We hebben toen een huisje gevonden, een arbeidershuisje, vlakbij Munnekezijl. En dan ga je daar wonen en dan heb je ineens een heel ander beeld. En dan heb je een eigen grote tuin en dan ben je op het land en het is een beetje flower power-achtig nog. Yeah.
En ja, en toen hebben we ook op een fotootje hebben tekeningetjes gemaakt van wat nu als je lange bakkenbaarden hebt en als je snor hebt, het haar laten groeien. Nou, dat is allemaal gebeurd. Nou, daar was ik eigenlijk al heel happy mee, want dat gaf mij ook de vrijheid om me heel erg te richten op mijn studie. Okkels studeert cum laude af en krijgt een promotieplaats bij het Kernfysisch Versneller Instituut, het KVI. Daar ziet hij in 1977 op het prikbord een vacature voor astronaut. En ik las dat en ik dacht van, wacht eens eventjes. En toen heb ik een briefje geschreven naar de Europese Ruimtevaartorganisatie om informatie te krijgen. En toen kreeg ik een pak terug. En ik weet nog heel goed, dat nam ik mee naar Pieter Zeil, dat ik dat voor het eerst las. En toen, want het heette dan Payload Specialist. Dat was dus een wetenschappelijk astronaut voor het doen van experimenten. En dat was mijn hobby. Ik vond dat het mooiste wat er was. En ik ging dat lezen en het lezen en ik sloeg het dicht. En ik zei tegen Joost, mijn vrouw, ik zeg, dit ga ik doen. Daarop zei, je bent hartstikke gek, weet je wel. En vervolgens zei ze, ja, maar het was toen al bekend hoeveel aanvragen er waren. En 2000 en wat wil je dan? Ik zeg, nou, ik word het. Je voelt gewoon dat dit is voor jou. Dit is precies wat jij wil en het is ook precies wat je kan. En dat was voor mij, stond als een paal boven water. Okkels wordt geselecteerd en het gezin vertrekt naar Amerika voor zijn opleiding tot astronaut. Het duurt dan nog jaren voor hij met de Challenger de ruimte in zal gaan. In oktober 1985 is het zover. 5 Amerikanen, 2 Duitsers en de Nederlander Wubbo Okkels. Toen ik die aarde zag van afstand, toen realiseerde ik me eigenlijk helemaal weer van ja, maar jongens, dit gaat zo niet goed. Die mensen die moeten doorkrijgen wat het is, waar ze op zitten. Die aarde die zweeft in een levensgevaarlijke ruimte met maar een heel dun laagje lucht eromheen, dat is alles. En de mensen in de straat die ziet dat helemaal niet. Die kijkt naar boven en die voelt zich volledig veilig. Maar niks is minder waar. Terug op aarde ontwikkelt Okkels zich meer en meer tot duurzaamheidsgoeroe. Hij staat aan de wieg van de Superbus en de Ecolution, een zeilschip dat zelf energie opwekt. Komt het goed uiteindelijk met de wereld? Het hangt er een beetje vanaf wanneer je me dat vraagt. Nu denk ik weer wel. Er zijn ook wel momenten waarbij ik het helemaal verlies. Dan ben ik net in Amerika geweest, in Houston. Dan heb je die 6-lanes auto's die allemaal alle kanten opgaan. Die enorme energieverspilling die ze daar hebben. Of ik kom in een land wat nog een beetje in de ontwikkelingsfase zit. Waarbij iedereen denkt van ja, wij moeten dat ook allemaal mogen. Daar maak ik me zorgen om. Aan de andere kant, als ik dan kijk naar wat jonge mensen nu met de huidige techniek kunnen doen. Dat is fenomenaal. Dat is prachtig. Okkels steekt dus al zijn energie en tijd in een betere toekomst voor de wereld. Maar dan krijgt hij begin dit jaar slecht nieuws. Ik heb dus in begin april gehoord dat ik kanker heb, uitzaaiing van nierkanker. En ook nog een vervelende soort die agressief is. En ja, dus de voorspellingen en prognoses waren slecht. Ik bedoel, we hadden het over maanden, een jaar. En ik heb nu een medicijn. De kanker die wordt wat minder. En ik kan er ook tegen. En ja, ik ben met een, ja, eigenlijk een gevecht bezig, of een gevecht, ja. En dat lukt. En tegelijkertijd, ja, moet ik ook zeggen dat door de manier misschien waarop ik het doe, ik ook waanzinnig veel hele positieve dingen meemaak en ook mensen meemaak op een manier, ja, dat had ik gewoon niet durven dromen. Wat dan bijvoorbeeld? Ja, de reacties die ik krijg als ik uitleg van hoe ik mijn leven aanpak, hè, hoe ik probeert mijn geest en mijn lichaam in balans te krijgen door elke ochtend een uur lang een soort Chinese oefeningen te doen. De Falun Dong, Falun Dafa heet dat. Ik wil niet rouwen, want rouwen is gewoon een heel vervelende levensstijl. Waarom zou ik rouwen? Nee, we gaan gewoon lekker leven, intensief leven, mooi leven. En ik ga persoonlijk er maar even vanuit, en dat recht heb ik natuurlijk, dat ik geloof dat ik ga gewoon het redden. En als het niet gebeurt, nou ja, dan nog heb ik veel leuker geleefd dan dat ik bijvoorbeeld nu triest en wel ga treuren omdat ik kanker heb. Dat wil ik gewoon niet. Ik heb ook een keuze gemaakt na 3 weken ongeveer dat ik helemaal stil hield dat ik kanker had. En in die rouwproces zat, heb ik ook gezegd van ja, dit is Wubbo niet. Ik ga gewoon toch mijn publieke functie ga ik nu gebruiken. Ik ga het publiek maken. Ik ben daardoor misschien wel een voorbeeld voor heel veel mensen, maar tegelijkertijd krijg ik natuurlijk alles gewoon terug. Dus ik krijg die hele kracht die krijg ik terug.
Ik krijg de meest fantastische ondersteuningen van alle kanten. Hè? En dus ja, mijn pad wordt gedeeltelijk niet alleen door mezelf gemaakt, maar door al die mensen gemaakt. En met tips en met dingen, maar gewoon puur, het is tof wat je doet. Dat alleen al is heel erg goed voor je kracht, voor je eigen kracht. Hoe kan je het niet, mind, body en soul, in balans krijgen? Om dat lichaam, godverdomme, te vertellen van hoe het hoort. Het lichaam hoort geen kanker te hebben. Dat is een balans die uit balans is. Dat klopt niet, dat mag niet. Gewoon, ik ga vertellen hoe ik mijn lijf wil laten werken. Het zit hier. Het was zo groot. Het is nu zo. Misschien is het straks weg. Misschien. Maar dat hindert niet. Dan overstijg ik mezelf. En dat had ik gewoon echt een jaar geleden nooit kunnen doen. Maar dankzij die kanker heb ik dus een soort intensiteit verkregen van ook mijn eigen gevoel van mijn lijf, van de innerlijkheid van je lijf. Dat, ja, nu kan ik dat wel. En de reacties die ik daarop krijg, die zijn voor mij goud waard. Soms zeg ik wel schetsend, ik heb bofkanker. Iedereen die gaat dood. Hè? Jij gaat ook dood. Alleen, je houdt je er niet mee bezig. Nou, ik wil me eigenlijk niet bezighouden met het doodgaan. Wel met het leven. Ja, ik heb kanker. Dus ik besteed er heel veel aandacht aan om dat zo goed mogelijk te doen. Maar ik moet het zeggen. Ik eigen mij de vrijheid toe om te denken aan leven en niet aan de dood. Ik ben helemaal niet bang voor de dood. Daar gaat het helemaal niet om. Maar het is gewoon, ik wil niet leven met dat idee. Want eigenlijk, dat is te moeilijk voor een mens. Stel voor dat ik tegen jou zeg, nou, je kan nog 3 maanden gewoon fantastisch leven en daarna is het afgelopen. Dan weet je gewoon niet wat je doen moet. Dan wordt de vraagstelling voor jezelf, het probleem voor jezelf, te groot. Ga je niet gelukkig leven. Maar als je nog de vrijheid neemt, zoals eigenlijk iedereen normaal leeft, dat je denkt van, nou ja, ik leef gewoon eindeloos lang. Ja, dan die vrijheid, die stelt je ook in staat om allerlei mooie dingen te gaan doen. Ja, ik ga toch niet naar die rauwigheid en die triestheid. Ik probeer toch ook weer, ook die kanker, voor mij in een hele positieve richting om te draaien. En ik moet zeggen, tot nu toe, ja, vind ik het fantastisch eigenlijk. Je vindt het fantastisch? Ja, wat er allemaal gebeurt om me heen en met mezelf. Ja, dat vind ik wel fantastisch. Ja, ik vind het ongelooflijk knap dat je op deze manier erin kunt staan. Nou ja, blijkbaar kan dat. Ja. Denk je dat er iets is na de dood? Nee, ik denk dat dood is hartstikke dood. Ja. Wat zou je nou nog heel graag willen bereiken in je leven? Oef. Nou, ik zou dolgraag de tijd willen hebben om een boek te schrijven over tijd. En de titel die ken ik al. En dat is Time as We Make It. Ik ben er wel mee bezig, maar ik kom er nog te weinig aan toe. Wat zou ik dolgraag willen? Ja, toch doorgaan met heel veel dingen zoals ik nu bezig ben. Ik bedoel, je zag het, we komen hier de brug oplopen en een hippe vogel met een meid achterop op een scooter die stopt en die zegt, hey Wubbo, ik moet toch even kwijt hoe ik je bewonder en hoe ik respecteer hoe je bezig bent geweest, want ik heb dat gezien bij Paul Witteman. Nou, je kan je de luxe niet voorstellen die ik voel. Ja. Dat dus op een gegeven moment, daar waar ik zelf door middel van kanker en in mijn leeftijd wat overstijgers ben gaan doen. Dus dat ik nu ineens merk dat ik vooral de jonge mensen daarmee raak. Nou, dat is gewoon, ja, ook een soort levensvervulling. Prachtig. Daar zou ik dolgraag mee door willen gaan. Maar ik heb niet zo heel specifiek. Ik wil gewoon intens leven en op een pad wat ik ben ingeslagen en daar steeds verder in gaan. En, ja, en mooiere dingen doen. En mensen van overtuigen hoe mooi een wereld kan zijn als die echt duurzaam is. Dat mooier is dan die. Hoe zou je willen dat we ons jou herinneren als je er niet meer bent? Herinneren als Wubbo Okkels natuurlijk. Ja, dat snap ik. Ja. Wubbo Okkels de astronaut? Ja, dat zullen veel mensen doen natuurlijk. Maar dat ben ik zelf heel blij omdat je dus eigenlijk merkt dat, ja, het wordt nog wel gebruikt, maar Wubbo staat voor duurzaam, voor hoop, voor
voor een mooie toekomst, voor zich inzetten daarvoor, voor een relatie met de jeugd. Dat zijn allemaal de dingen zoals ik het nu eigenlijk allemaal terugkrijg en daar ben ik heel blij mee. En uiteindelijk wil ik natuurlijk toch onthouden worden als iemand die, waar men heel veel aan heeft gehad.